was a jazz and down. Jordan was a jazz. As Chadden. Well, the great town or a tui. Well, the general gent, yeah. It's kind of the Jewish place on children. Cloan. Or a tui, the great clown. A little difference in the accent. That's all. That's the thing. It was the same. There's a certain difference in the English accent. Yes, and the there is. north, and then on the south. Sure. Very good, wasn't it? Very good. Nearly go to mines in the crowd. Wel, we're in Scadoos and Golden Gate and then. Okay, then Scadoos go. Like how they like doing proud. Well, sure, and then the Gent. in Red Show, ni känner det den Shaja Kilka in Shaja Kilka. Well, Shannon Fogel, Flagell. Flagell? No, Flagell, the Shannon Talu. And she will crash in the Nogo Shannon. Flagell? Flagell. Tad grey, well, an Elmish Flagell, man a Gildnish. Oh, an Elmish, Crejal. Oh, another Crejal. Flagell, the Shannon, the lot. Tad grey, the Harry Boyd, the Tui grey. Brimey, Jason, Mana Gilgol trade in the Gillian egg, well, Mana do that a Fanchan, Fly Flagella. The Talua. That was Jill Imogen all the same. Baby Flagell or Simage lot. Oh, well, funny, yeah. Funny, I can't do it. I ran me shoot trash in Jim. Well, 3 hours second, again, Eastach, Jack Roshu, Osnellen and Albanach mannen, Roshu was Neren. Oh, dan is Neren, is Alban, is Shetland, Arkeny. Olumagit. Then she do flash that lot Gaelic is in mannen, Osnellen. Nee, ja, lot, Gaelic in Alban. Then she take a lad. No, what Grey rather. Harry does. That would. Those tickled fogel na gay. Nims geen zeren nach dit. Ramish used to have Lerwick on green. Some of lower than as Rami in my Ninian Gaelic which Albert as Rami how me the Coachella or only board as Denya Surian ends and Union which in Beverly Carjan and Pin as took me Roy well pissed out the Vela show go to get and push the Hegatai. Well, I do it. Sehr gut, Mist. Als wenn ich keine Gelle nach unserer Peile, Frau tut die. Der Schen kehrt in den Welchen ihren tut die. Tut mich, der Schen kehrt ihren. Als tut die Röhren nach mit der Nien, ja. Als Hai Sul, wo ich in den Show, als dann ich sage, Polle, ja. Oder Schema. Als wenn je dan steeds, dan ga je de saai meri riech. Als in de Italië was. Als dan ik alles Castlebay. Als wenn is in trio giri, als je dan halt je voor riegen, ja. Als je tjouwen weg. Yes, or a job. The Shetland chart didn't. I killed the court master. I said, look, Shetland, well, to be a bigger, Royce and Gillen Best was a tie that they gathered and tie in Joe.
Of his gear and shen. Shen spieren auch. Wel shen de luid ik niet. Oh, nee. Trevor is taluish ne. Am rein albenach. Those who able the Suri Yaru as in Gaelic na then. Those who able the Suri Yaru. Oh nee. Als een gelk. Oh nee. Oh, dat Suri en on ach. Oh, I thought fijne krunje. Che. Oh, de shen. Wat Ramjo taluish. It's in the Irish. What was een tegel in Gaelic oxen, hamas in Gaelic en hin. Oh, zo. Dat is klein ellen, we zijn bestelden. Ons Sutherland. Sutherland. Shetland bal wat roes. Of wat gauwer van Shetland. Van Shetland. Klein en scatten. Dat is een Gaelic was Sutherland. Cat Gorisha en Giltman. Dus. Ze wil Thomas Klaasje wel een Gaelic was een Ellen Skianach. Een Ellen Skianach, dat zijn Sky. Cat Gorisha en Giltman, yes. We dolly dus de Klaasje naar de leden in Chen. Och, we in Gaelic Sutherland, in Gaelic Thomas Tegel. Oh, we Tommy a cow ram tre Suri en a wijn we chen. Rain egg, vier boy, yes. Wel, te onrud, ze armste grey as de chin. Smaai nacht wel de wedden en de hei als een kaneel chin tegel na tel grey. Oh, well, I didn't grade it. I didn't gejagen nis Matthijs on de chin tamel blauwe. Oh, the skin, je keep linten aan de hand. Nee, keep wel. So will in the day the egg go guide in the mind the same. Oh, nee. Well, nou wel eens shooten in een keer een egg go gate en dan maar een nis. Wat het hè? Nee. Kennen onder het wat je nu weer We doen het, we doen chance trouw. Chance trouw, dit doen het. Al roos je skol Suri en een brein mannen. How was de een aan hens nis zo? Nee. Dat wil ik zeggen. Vet brain mai. Oh, de Ramjo, brain mai. Die weg. Ah, mai is wat dat eigen toy. Na zeer likely. Wat is er ook? Dat zijn ook golden hè? Dat is mooi eigenlijk. Ja, dat is ganz heuer groß. Mooi eigenlijk. Dat was zo als Stornaway. Nee. Dat kon dat je wel zijn. Een slee. Een slee als een valje, yes. Stornaway. Ja. Dan wel een great Stornaway. Nou, dat had ik nog gezien als een Gaelic. Dat is soms genacht, dat great. Oh, wat is dat even talen om te gelden, yes? Wel, genacht dat great en hem zo'n bol zijn, wel een Stornaway. Stornaway. En dan die zoeklijst en dat er weer Stornaway. Stornaway. Ja, Stornaway. De bol bag dan wel. Bol bag. En dan was hij veel moeilijker. Achter de first mij on. Castle, yes, no. Nee, oh, het is meer. En dan meer roe ons een castle dat van weer talen we gerden. We zijn voor een snij talen van de Tjermacha. En zijn given kids aan de kleur maar na als daar in feite we jigen moest in talen. Dus dat contraire beetje golden snij is. In snij was een gelast en nerlinen. Snij. Snij. Jeden snij. Wel, als toetsen, er is een Faragher en je geleden. Als toetsen, er is een mooi. Maar we zijn wel doen, als je nog een koket binnen kunnen rijden.
Het kan veel doen nog gezegd. maar veel mooi. Ja. Nou, wat doen we weg dat doen nog gaan. Again. De golden chabel naar kiel de zijn. Weet je? De golden chabel naar kiel. Oh, dat is Lewis. Wel, dat is we gaan beschrijven. Dat golden de fashion in de kakelen naai. En de merel kent gol, had dat zo klein is dat een naai? Klaasden en Sostel. Ken nee. Sostel je. Sostel je. Ken nee. Dat is ook zo is als Benbecula en Ellen Kirine. Ons Barra. Barra. Ellen Barra. Jura. En heel mannen slijden bij ons Barra wel. En heel mannen slijden ons Barra. En heel mannen die ene wordt zeggen. Kan tal veel wel. Oorlog krijgen. De beiden gaan vast in de zin. Oh, het is al. Maar kom je bij Island en vol de Castlebay en Barra. Dat kan heel mannen en heel mannen die ene wordt zeggen. Dan is het ons Castlebay en is een Ben Weg. nee, Ben Varrey. Oh, Ben Varrey. Dat zijn dus de werden zijn. Oh, wenn ich Krieg legen, dan zei. JB. Waarom is het jij weer? Dus Ben Varrey. Benbecula? No. Dat werden. Dat is JB. Dat is Oh, dat is wel, maar de oeuvre. Dat kon ik net nee. Hij ben zij voor een kind. Ben zij die fris. Krijg je kent? Nee, dat is hij eigenlijk zo is het soms hè. Dat krijg je Hallo. Hallo, het was een zij longen trajecten. Wenn Sie so klassen, Faragher bei laut Geld oder so sei, sei was es sind. Ren. Olion tre. We doen je, neem je een skimmage en Ben zij, die Barra, de Gerard en Thai Emmers, dus dan zei je, we kunnen van mij hebben, bij ongestaan, als hij het maakt. En ik trouwde wel wat je staan. We put that kettle on, mother. Als we banaal zijn, dan hij het maakt, dat we doen kijken. Ja, kijk, hij luidt er een riekel. Ja. Ze wil door mij horen van een Gildshaw. Als we gaan heden van de 3 uur dagen zo van een kind twee stemmen naar 4 en 2 sterren. En ze dingen. Kijk met chips. Only the Thai air. Ja, bewijzen. Dan ben ik akkoord te gaan maken. Lewis Thomas. Ja.